Welkom bij Variatable, de WK-editie. We gaan het vandaag over het WK hebben. Want wat gaat Nederland maken daar in Brazilië? Wordt het wat? En we praten erover met Ad Knops, trainer van FC Gulpen. We hebben hier Huub Bisschops, u heeft vroeger bij Rapid gespeeld. En we hebben Luc Roeks te gast en die speelt nu in Duitsland bij een team. Daar hebben we ook nog een talent hier aan tafel zitten. Emma Wouters gaat voor ons zingen. Dit is Variatable. Ja, welkom allemaal hier aan tafel bij Variatable. We gaan het over het WK hebben. Ik ga meteen met de deur in huis stellen. Ad Knops, wat gaat het worden op het WK? Nou, volgens mij de favorieten Brazilië, Argentinië, Spanje en de outsider voor mij België. We gaan het zo meteen even over België hebben, want ik hoor hier al ja, maar ik snap het eigenlijk niet. Dus daar gaan we zo meteen even opheldering over vragen. Maar om het misschien iets duidelijker te maken, gaan we even kijken naar het vorige WK. Want toen hadden we natuurlijk de finale gehaald. Maar ja, de Spanjaarden hebben ons in de finale eruit geknikkerd. Hè? We gaan even kijken naar een terugblik op het WK van 2010. Er staat veel op het spel. De Zeeuw van Bronkhorst. Van Persie, Sneijder. Horst, nee, Sneijder, Sneijder, ja! Robben met het schot, doelpunt! Dit is de terugkeer van Arjen Robben. Mogen het dit keer goed gaan. Ja, goede bal, Robben, op weg naar Arjen Robben. Oh! Onbesuist. Is dit geen buitenspel? Dan is het voorbij. Gaan we dit jaar ook zo'n mooi welkomstmoment krijgen? Dat is de vraag, want hoe ver gaan we komen? Als ik meneer Bisschops het woord mag geven. Ja. Nou, ze halen bij de eerste 8 komen ze sowieso. Ja. Maar dan wordt het moeilijk. Het wordt moeilijk. Ja. En wat baseert u dat op? Waarom wordt het te moeilijk? Wat is... Ze hebben wel een speler of 3, 4 die heel goed zijn. Maar de rest, nee. Nee. En als ik nou even de jeugd het woord geef, ben je het daarmee eens? Dat je denkt van wat meneer zegt nou, dat we niet veel goede spelers hebben in principe? Ik denk dat ze de pool wel doorkomen, maar dan dat ze tweede worden. Ja. Dan komen ze uit tegen Brazilië. En dan dat Brazilië gaat wraak nemen op Nederland, want in WK 2010 heeft Nederland Brazilië eruit gespeeld. Dus dat zal dit jaar... Kwartfinale was dat toen, hè? Ja. En dat zal dit jaar andersom zijn, denk ik. Dat Brazilië dan doorgaat en dan kan Nederland naar huis. Waar zou dat aan liggen dat het nu andersom is? Wat is er veranderd in die 4 jaar dat wij nu door Brazilië eruit gegooid worden? Ja, Brazilië speelt thuis in het eigen land, dus met veel meer supporters. En Nederland, hun kwaliteit is ook een beetje teruggevallen, vind ik, qua verdediging. Daarom hebben we ook nu een ander systeem gespeeld met 5 achterin. Dus ik denk dat dat niet zo goed zal uitpakken. Ja, nou ja, goed. Bent u het ermee eens? Ik denk dat Nederland niet de voorronde doorkomt. U denkt dat we nog eerder afvallen? Ja. Ja, ik hoor hier allemaal geluiden, maar u denkt dus dat we er helemaal niet doorheen komen. En wie is dan die tweede? Want we weten dat Spanje natuurlijk gaat ons
finale afmaken. Maar tenminste is de verwachting. Maar wie is die tweede in die pool van, even kijken wie erin. Chili hebben we nog en we hebben Australië. Ja, nee. Maar ik denk Chili. U denkt dat die tweede worden. Dus daar gaan we ook van verliezen. Nou, ik vraag me af wat het gaat worden, want er zijn hele wisselende meningen. Dat we niet heel ver gaan komen is toch wat er gezegd wordt. Maar wat vinden de mensen op straat er eigenlijk van? Onze verslaggever was op straat en heeft het aan de mensen gevraagd. We gaan even kijken. Hoi, ik ben Anouk. We staan hier midden in Gulpen en we gaan eens kijken wat de mensen denken wat er gaat gebeuren op het WK. Wat denkt u wat er gaat gebeuren op het WK? Nou, ik zie het niet zo rooskleurig in voor Nederland. Ja, op de Netherlands. For me, this is the favorite for me. I and my mother, we likes the Netherlands. Ja, Nederland zal vast en zeker winnen, want we zullen echt goed zijn of zo. Ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Ja, dat moeten we nog afwachten. Dat wordt de grote verrassing. Ik denk dat dat net het spannende ervan is. We leven er allemaal op toe. En het zal uitwijzen wie het verdiend heeft, denk ik. Huh? Ja, dat weet je nooit. De bal is rond. Ik denk eerlijk gezegd, maar ik heb er echt helemaal geen verstand van, dat we tot in de tweede ronde doorkomen en dat het er nog op marge is. Sowieso de trainer. Huh? En alle sterren. Hè? Ik zou geen idee hebben. Ik volg er helemaal niks van. Nederland gaat winnen natuurlijk. Ik heb geen idee. En hoezo? Zijn goed. Ik denk dat het van niet wie komen. En hoezo? Dat het team het best slecht is. Ik vind het niet echt goed. Nee, dat moet even filmen. Hopelijk komen ze verder als vorige keer. Wat denk je wat er gaat gebeuren op het WK? Dat Nederland gaat verliezen. Nou, ik hoop dat Nederland het ver zal brengen. Maar ja, ik heb er een zwaar hoofd in. Oké, hij is sprakeloos. Onvermoede krachten komen boven de rijf en ze komen gewoon ver. Hè. Spanje is een hele goede tegenstander, dus ja, ik denk dat we daar niet sterk genoeg voor zijn. Nou, dat zijn de meningen op straat. Ik ben benieuwd wat het gaat worden. Het zal erom spannen. We gaan verder, want het WK is tegenwoordig niet alleen meer het voetballen, want er zit heel veel omheen. Bijvoorbeeld Emma, jij zingt. Hè. Wat is je mening over al die nummers wat uitgebracht worden bijvoorbeeld om het WK heen? Ik vind het eigenlijk allemaal een beetje onzin die er omheen gemaakt wordt, want de meeste nummers zijn ook niet echt goed, maar meer puur om reclame te maken voor producten van supermarkten enzovoort. Ja, en ook voor de artiesten zelf denk ik toch. Hè? En als ik nou even naar de volwassene personen ga, u bent het daarmee eens of ziet u toch als iets moois? Ja, ik ben het gedeelte met haar eens. Ja. En het andere gedeelte mag u even uitleggen. Ja, het is moeilijk. Maar ja, het brengt toch een gevoel van verbroedering, denk ik, hè? Dat je toch met z'n... Het hoort erbij, ja. Iedereen wil mee profiteren. Ja, dat is ook zo. En we hebben ook nog de tv-programma's bijvoorbeeld. Hebben we ook nog. Hè? We hebben heel veel tv-programma's van VI Oranje, geloof ik. Hè? Kijkcijfers, hè. Kijkcijfers, dat wordt er allemaal op aangepast, hè? Nou, we gaan even door met het volgende. Want er zijn er natuurlijk, hebben we het net over gehad, heel veel nummers uitgebracht. Ik heb een lijstje hier met Gerard Joling, Andy en Melissa, Edwin Evers, Danny de Munk, Tony van O.O. Gerson, Najib Amhali. Ja, je hoort al, het wordt een lange lijst. Jan Smit, Johnny de Mol, Gebroeders Co, René Vroger, Roy Donders, Wolter Kroes en ook Shakira kan niet achterblijven. We hebben een korte samenvatting van die nummers achter elkaar gezet, zodat u een blik of een idee krijgt van al die nummers wat om het WK gaan. Kampioen Nederland. La la la, la la la. Je komt op en verover. De cup, het goud, verover. Samen zo sterk als een leeuw van puur goud. La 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 la. Rio, wij gaan in Rio. Met Van Gaal, de admiraal. En ja, voor Nederland. Nederland wordt kampioen. Heel veel nummers dus. Hebben jullie al nummers gehoord? Emma, welk nummer vind je leuk wat je gehoord hebt?
Ik vind ze allemaal eigenlijk, ja, niet, ik vind het niet geen geweldige nummers die dan gemaakt worden omdat het puur voor reclame is natuurlijk. Maar ja, Roy Donders maakt ook zijn nummers. En ja, dat is om de jeugdpakken te promoten die nu zijn uitverkocht natuurlijk. Maar of, ja, qua inhoud, het is echt puur, echt bijna allemaal om iets te promoten. Of ja, voor het land zelf, het nummer. Ja, het is dus heel weinig met het WK te maken, zeg jij. Ja. Ja, Luc, ik heb jouw mening er nog niet over gehoord. Ik vind het allemaal wel logisch wat ze doen. Want Roy Donders die heeft nu enorm veel geld verdiend met zijn huispakken. Die is binnen. Die is binnen, ja. En de liedjes die ze hebben gemaakt, ze komen eigenlijk allemaal bij hetzelfde neer. Ze willen gewoon dat Nederland het WK gaat winnen. Ja, en daar maken ze eigenlijk natuurlijk gebruik van. Ja. Nou, meneer wil iets Wat zeggen. ik dus frappant vind, dat is dat al die liedjes die je dus hebt opgenoemd, die allemaal uit Nederland, uit Holland komen. Maar er is geen enkel liedje hier in Limburg. En dat vind ik niet goed. Ja, misschien moeten we die Limburgse artiesten dus aansporen om ook Misschien WK is te het dus winnen. een aanleiding om dat in de toekomst wel te doen. Maar ik vind gewoon dat ze gefaald hebben. De Limburgers. De Limburgers hebben gefaald. Limburgers, ja. Die hebben gefaald. Ja. En dat vindt u ook? Nou, ik ben niet zo van de liedjes. Nee, mij interesseert dat niet zoveel. Het hoort erbij wat ik net zei. Hè. Iedereen wil mee profiteren en Luc zegt het ook. Hij is binnen. Ja. Ja, dat is ook zo. Maar als we nou even puur kijken naar Limburg heeft gefaald. Ik denk dat we eigenlijk daar te bescheiden voor zijn ten opzichte van de Westerlingen. Ja. Zo simpel is het. Dat wij toch iets meer gas terugnemen, zeg maar. Ja, dat zit erin. Vind jij ook, Emma? Ik hoor je ja zeggen. Ja, Limburg, ik denk dat ze zich ook wel ja, toch meer bij Duitsland soms betrokken voelen en om hier een Nederlands nummer uit te brengen. Dat ze dan denken meteen van, kun je beter laten. Ja, Ja, goed, we kunnen erover kletsen, maar als we nog heel even teruggaan over het voetbal zelf. Want dat is toch het belangrijkste, toch? Ik denk dat het voetbal is het belangrijkste. Welke spelers moeten we het van hebben die toch misschien ons toch die kwartfinale in kunnen duwen? De spelers die zitten allemaal in de verhoede. De namen van die spelers. Ja, dat is Van Persie. En dat is dus Sneijder. En hoe heet die? Robben. Robben is de beste. Ja. Robben is de beste hier van Europa, vind ik. Vindt u? Ja. En hij zit bij Nederland, dus dan zou het toch... Ik vind jawel, absoluut. Als speler zijnde, als je in Duitsland heel goed voor de dag komt, dan ben je een goeie, sowieso. Ja, en dat komt hij. Waar ligt dat dan aan? Dat in Duitsland... Dat ligt natuurlijk op de eerste plaats aan de kwaliteit die hij zelf heeft. En aan de trainer. De trainer. Ik hoor de trainer daar. Ik hoor dat de trainer ook belangrijk is. Ja, de trainer is natuurlijk altijd belangrijk. Maar het is de hoofd van de hele bende, zal ik maar zeggen. Maar jij moet het per slot van rekening toch wel doen. Ja. En daar heb je dus eigenlijk geen trainer bij nodig. Ja. Maar Robben vind ik absoluut een hele goeie. Maar je denkt, deze meneer is trainer, dus hij kan invloed hebben op een elftal, zeg jij? Ja. Bent u het daarmee eens als trainer? Ja en nee. Ik kan invloed hebben op het elftal als ik een elftal samenstel. Maar als de wedstrijd begint, ben ik eigenlijk machteloos. Dan kan ik 3 delen doen. Dat is 3 keer wisselen en in de rust proberen bij te sturen. En anders kan ik niks. Ja. Dan ben ik gewoon afhankelijk van de mensen die in het veld staan. Maar het ligt ook aan uw trainingen, denk ik, dat wat u geeft, toch? In principe. Nou, ik denk, dat is een persoonlijke mening, dat iedereen, of ik nu, we zitten hier in Gulpen, ben ik niet alleen de enigste verantwoordelijke. We zitten met een trainerstaf, daar is Antonio Alfonso bij, daar is Huub Gossens bij. Peter Benen of niet meer? Nee, niet op het veld. Gewoon na afloop een praatje maken en mondelingen proberen iets bij te sturen. Maar kijk, van die kwaliteiten moet je natuurlijk altijd gebruik maken. Als je die mensen in je omgeving hebt, zoals Huub ook,
dan moet je altijd gebruik van proberen te maken als ze dat willen. Ik ben het dus niet met Luc eens dat een trainer zoveel invloed kan hebben. Het ligt aan de spelers die je hebt. Wat meneer ook zei. Ja, het ligt aan de spelers die je hebt. Dan zijn we het daarover eens, maar Luc blijft bij je mening. Ja. Je blijft bij je mening, dat is ook heel goed. Dan gaan we even door, want het is niet alleen voetbal vandaag, dat heb ik ook al verteld. Want we hebben Emma Wouters hier aan tafel zitten. We gaan heel even kijken wie Emma Wouters nou precies is. De redactie heeft een heel leuk introfilmpje gemaakt voor Emma. Emma Wouters werd als eerste van een drietal geboren op 31 augustus 1999 in het plaatsje Remerstok. Een aantal jaar later kwamen haar broertjes Jens en haar broertje Chris om de hoek kijken. Emma ontpopte zich tot een ballerina, maar ook op het gebied van zang bleek ze een groot talent te zijn. Niet alleen Emma, maar ook haar broertje Chris zit in de muziek. Hij speelt namelijk al jarenlang fanatiek piano. Maar dat hangt er vanaf pap, want Papi Lies speelt al een geruime tijd in de coverband Courage, samen met het bekende Limburgse talent Janne Slijpen. Maar ho ho, mama is ook niet de eerste en de beste, helemaal niet. Want de natuurlijke schone is natuurlijk fanatiek actief in de Limburgse politiek. Ze staat op lijst 1 van het CDA van de gemeente Gulpen-Witten. Maar, wacht even, hoe fanatiek die familie ook is, vandaag staat het aanstormende talent zelf in de picture. Ja, dat was Emma Wouters. Hè. Ik zie in het filmpje meteen dat je moeder bij het CDA zit en je vader speelt bij de coverband. Maar je gaat toch richting de keuze van je vader, de muziek. Of heb je er al over nagedacht om misschien ook de politiek in te gaan? Ja, ik heb er nooit echt over nagedacht. Ik heb er ook niet echt, voorkeur altijd voor gehad. Maar ik weet niet wat de toekomst brengt. Ik zou het best wel, als ik het kon, zou ik het best wel willen doen. Nou, je gaat voor ons optreden. Hè, daar kunnen we het niet. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik nog heel even terug naar meneer. Ik zou het bijna vergeten, maar u heeft een boek bij u. Ik ga het eventjes pakken. Ja, het heet Van Rapid tot Roda JC. Ja. Waarom heeft u dit boek bij u? Er was een meneer, die kwam uit Heerlen. Die was in die tijd dat wij dus voor het kampioenschap hadden, was hij 10 jaar oud. En toen kwam hij met zijn vader dus iedere keer kijken. Hij was dus een geweldige fan van Rapid. Naderhand, na zoveel jaren, is hij dus opgeklommen tot Dr. Hanses. Hij woont dus momenteel in Groningen. En hij heeft dus een x-aantal jaren, ik weet niet zo precies, maar dat is ook niet belangrijk, heeft hij contact met mij opgenomen. Hè? Hij heeft me dus verteld, ik ben van plan om dus een boek te schrijven over Rapid JC. De glorierijke jaren van Rapid JC 1954 tot 62. Ja. Bert Brink heette meneer. Dat schreef hij toen. Maar als ik het nou bekijk, is het nog veel erger. De gloriejaren. Want het is nou nog maar pompen en verzuipen. Ja, daar hebben we ook een leuk liedje over. Om het even terug te brengen. Pompen en verzuipen is de enige manier. We gaan afsluiten met een nummer van Emma Wouters. Ik wil jullie heel erg bedanken dat jullie er waren. Jullie krijgen zo meteen nog een presentje van ons dat jullie hier aanwezig waren. We gaan afsluiten met het nummer van Emma. Je gaat zingen. Welk nummer ga je zingen? Girl van Anouk. Gaat de Girl van Anouk zingen. We gaan naar Emma luisteren. Je mag daar plaatsnemen. Dan ga je daar zingen. Ga maar. En dan wil ik u hartelijk bedanken voor het kijken. Natuurlijk de gasten nog eens bedanken. Ad Knops, meneer Bisschops en Luc Roeks. Heel veel succes in jullie verdere loopbaan. Dit was vandaag de uitzending, de WK-uitzending van Variatable. En we gaan afsluiten met Emma Wouters met het liedje Girl. Good for me, girl. It hides like a warning sign.
Emma Wouters, dankjewel dat je er was. Jullie ook bedankt dat jullie er waren. Dit was de eerste aflevering van Variatable. En we gaan kijken wat we gaan doen op het WK. Of we toch door die kwartfinale heen komen. Dit was Variatable. Dag.